Ja, de Willem-Wilming-dichtwedstrijd. Dat is een dichtwedstrijd waaraan iedereen mee kan doen, mee mag doen. Met name dan, zeg maar, dichters die niet professioneel bezig zijn. De dichtwedstrijd is in 1997 bedacht door Willem Wilmink. En de voormalige directeur van de BIEB, Jan Krol. En Gerard Haverkort, een Almeloze dichter. Die hebben met z'n drieën opzet gemaakt voor deze wedstrijd. We hebben dus dit jaar al de 24ste. Volgend jaar hopen we 25 jaar te draaien. En de bedoeling van die wedstrijd is, er wordt een regel bedacht. Willem Wilmink heeft de eerste regel bedacht. En daar moeten dan gedichten over geschreven worden waarin die regel voorkomt. En die moet verplicht precies zo vermeld worden, opgenomen worden in het gedicht. En er zijn mensen die daarmee spelen door is-was te maken of een komma's ertussen te zetten. Dat mag absoluut niet. Je mag het ook niet in de titel verwerken, maar de zin mag wel doorlopen in de zin. Sommigen zeggen, je begint aan het eind van één regel en je gaat door in de volgende regel. Dat kan wel, maar het moet wel exact overgenomen worden. En er zijn er meerdere die we eruit hebben moeten schiften om een reden dat het niet klopte. De mensen die meedoen, de dichters, die komen uit het hele land. Dat merk je ook aan de winnaars die erbij zitten. Tilburg, Enschede, Utrecht, ook Almelo uiteraard. Maar zelfs Vlamingen doen eraan mee. We hebben dit jaar 195 inzendingen gehad. Dat is ongeveer wat er jaarlijks binnenkomt. Vorig jaar zaten we over de 200. Maar dat kwam ook omdat er een school het Erasmus mee had gedaan, de leerlingen. En die hebben dit jaar niet meegedaan. Vandaar dat we dus weer tegen die 200 aanzitten. Hoe jureer je 195 inzendingen? Elk jaar hebben we een vast systeem daarvoor. We beginnen alle gedichten te plussen en te minnen. De minnen vallen af, de plussen worden nogmaals bekeken. Die worden becijferd. En aan de hand van de cijfers die gemiddeld worden, dat is niet alleen de kernjury, maar ook een bredere jury, komt er een cijfer uit en daarbinnen zoeken wij de omstreeks 30 gedichten uit. En die gaan dan naar een bredere jury en daar worden de 10 uitgekozen. En dat zijn de genomineerden. Nummertje 1 is de winnaar. Ja, 15 maart zouden we de prijsuitreiking hebben. En nou ja, iedereen weet het denk ik ondertussen wel. Vlak daarvoor kwamen alle ontwikkelingen rondom de coronacrisis. En op donderdagochtend 12 maart, we hadden het er al over gehad, wat gaan we doen, wat gaan we niet doen, kwamen de eerste afmeldingen van dichters die zeiden van we durven het niet aan. En eigenlijk binnen een uur op donderdagochtend hebben we besloten om de prijsuitreiking niet door te laten gaan. Dus toen hebben we alles heel snel afgezegd aan bloemen en de gastdichters en de 10 winnaars natuurlijk. En hebben we het afgelast met het idee, nou dat gaan we dan daarna wel heel snel een keer doen. Maar inmiddels is het juni en zeiden we van dit gaat hem niet meer worden. Met de 1,5 meter regeling kunnen we dat niet in het café houden. En daarom hebben we besloten om een film te gaan maken. En we hebben alle winnaars gevraagd om hun gedicht voor te lezen en dat zelf te filmen. Dat hebben ze naar mij toegestuurd en daar wordt nu een film van gemaakt. En zo gaan we de prijsuitreiking bekendmaken. Ja, wat maakt het winnende gedicht mooi of het mooist? Dat is dikwijls een kwestie van smaak. Er is een brede jury, niet alleen de kernjury, maar ook een jury daarbuiten beoordeeld. En dan kan soms de een 10 geven en een ander een 7. En die cijfers worden gemiddeld en daar komt nummertje 1 uit tevoorschijn. De prijsuitreiking is nu binnenkort. We hebben eerst nog een tijdje gewacht om te kijken of het nog op een normale manier zou kunnen. Nou, dat zit er voorlopig niet in. En we gaan hem nu op film bekendmaken en waarschijnlijk op een avond dat iedereen een link krijgt naar een YouTube filmpje. En dat er dan toch nog een beetje spanning in zit voor de winnaars. Dat ze weten dat de spanning van 10 naar 1 erin zit.